Weer eentje. Je bent weer rijden, hè? Zadel. Is extra soepel. Het is een custom Icon Flight, volgens mij. Dit ben mijn rietskwon en chips. Ik heb zo denk ik al wel 4 wier of zo, als het net langer is. Van Ariad. Echt geweldige skwon. En dan heb ik er chips bij. Van Rectiline. Ja. Ik al jaren. En ik ben echt geweldig. En dan nog sporen. Een sporenriempje. Zal ik wel even zien dat ik ze aan heb. Chips, skwon en de sporen. En dit ben mijn stalskwon. Ik van Ariad. En die heb ik al heel lang. Maar dat is wel de sjen. En haar staan wat nice. Zie je nog mijn cap? Hallo? Even rustig, AUB. Mathilde. Een Sam Shield. Als ik het goed uitspreek. Super blij mee. Zesje dat eruit dat ik hem op heb. Die kant ik. Is je nou dat leuk? Leuk? Hey mensen daar je. Hoi. Is niet mooi vast. Hallo. Ze ben juist er in een nice stuk lang komen, dus ze ben wat winderig. Hey, Rijntje. Leuk? Zus die zelf? Hier hing het mijn hoofdstel. Ik weet eigenlijk net dat hij wel een merk heeft. Volgens mij net. Het is gewoon een hoofdstel. Stietje wat BR.
een BR hoofdstel. En de frontriem heb ik zelf maken. Bij een vriendin van mij. Die is overleden aan kanker. Hey joh, ik ben wat aan het vertellen. Maar zij weer ernstig ziek. En die als hobby nog frontriemen maakt. Dus deze is wel heel speciaal voor mij. Ho ho. Goed zo.